Ja, we kijken altijd naar de inflatiecijfers per kwartaal in vergelijking met een jaar daarvoor en ook in vergelijking met een kwartaal daarvoor. Dus we kijken nu naar de cijfers van het vierde kwartaal van 2021 en we zien dat vergeleken met cijfers van het vierde kwartaal van 2020 zijn de prijzen gestegen met 5,7% in vergelijking met een jaar eerder. Als we kijken naar de verandering per kwartaal, dus in het vierde kwartaal van 2021 in vergelijking met het derde kwartaal, dan zien we dat de prijzen zijn gestegen met 1,8%. Dat komt voornamelijk ook doordat we de subsidie voor de vastrecht voor water en elektra, dat is gezet per december 2021 en we zien dat dat van invloed is geweest op de prijzen. We zien dat voor water is gestegen met 5,6% in vergelijking met een kwartaal daarvoor. En elektriciteit is gestegen met 9,2% in vergelijking met een kwartaal ervoor. Zijn er andere, laten we zeggen, redenen waarvoor deze inflatie is gekomen deze jaar? Voor de vierde kwartaal van 2021? Ja, we zien een verandering in prijs, voornamelijk ook bij het transport. Is gestegen met 2%. Benzine is ook gestegen met 6,2%. Diesel is ook gestegen met 6,7%. Dus er zijn meerdere factoren die hebben bijgedragen aan een stijging van de inflatie. Natuurlijk hebben jullie ook cijfers van de hele jaar, zowel voor Bonaire en voor de andere twee eilanden, Saba en Statia. Ja, als we kijken naar het jaarcijfer van de inflatie, dan zien we dat in 2021 zijn de prijzen met 1,7% gestegen in vergelijking met het jaar 2020 voor Bonaire. Voor Saba geldt ook een stijging van 1,6% in vergelijking met 2020 en voor Statia zien we dat de prijzen gedaald zijn met 0,2%. Esther, jullie waren begonnen met onderzoek Omnibus. En hoe gaat het met deze? Ja, dat loopt. Dat loopt tot eind januari. We verwachten dan alle data binnen te hebben. En voor het tweede kwartaal van 2022 gaan we de eerste resultaten publiceren. En het zijn interessante data, moet ik zeggen. Het gaat over de samenleving, onder andere hoe gelukkig voelt men zich op de eilanden, Bonaire, Saba en Statia. Eet men groente of fruit, elke dag of niet? Hoe vaak per dag eten we groente en fruit? Hoe gelukkig voel je je? Ja, verschillende, ook de kerkelijk gezindte is een interessante, die hebben we ook uitgevraagd. De gesproken talen, dus er zijn verschillende resultaten die heel interessant zijn, die iets zeggen dan over de samenleving. Mensen die aan deze cijfers willen komen, hoe kunnen ze dit doen? We hebben sowieso publiceren we alle cijfers op cbs.nl/Caribisch Nederland. We hebben ook onze Facebookpagina, Statistics Caribbean Netherlands, waar we vaak op publiceren. En niet te vergeten onze statline.cbs.nl of opendata.cbs.nl. Daar vinden de kijkers alle informatie en mochten ze vragen hebben, dan kunnen ze ons altijd bellen op 717-8676.